Toen ik erachter kwam dat ik zwanger was, was ik thuis met mijn vriend. Veel testen gedaan, omdat de eerste test was het streepje best wel vaag. Zeg maar echt niet een heel overtuigend streepje, maar er stond wel wat. Dus de volgende dag weer een test gedaan, toen werd de streepje alweer iets dikker, maar ik was nog steeds niet helemaal overtuigd. En de volgende dag weer een test gedaan. Ik denk dat ik de eerste week wel 5 testen heb gedaan of zo, totdat er echt een hele dikke vette streep stond. En ik zeker wist, oké, zwanger. Hormonen zijn denk ik het irritant. Dat je zo hard moet huilen dat je niet meer kan stoppen terwijl je weet dat het nergens op slaat. Of dat je opeens heel boos om iets bent terwijl je ook weet eigenlijk dat het nergens op slaat. Maar dat je gewoon niet echt je emoties heel erg kan controleren, dat is wel pittig soms. Ja, ik ben nu nog niet zo bang voor de bevalling, maar het is ook nog wel nog 3 maanden. Dus ik kijk er eigenlijk nog helemaal niet. Ik heb er eigenlijk heel veel zin in nu nog. Maar misschien dat het nog verandert hoor. Maar ik denk nu alleen maar van, kom maar op. Even doorbeuken en dan hebben we het kind. Ja, dat vind ik lastig. Ik wil een hele liefdevolle moeder zijn. Die haar kind ook genoeg vrij kan laten. Die niet overal bovenop wil zitten. Maar wel genoeg kan ondersteunen dat ze zich gesteund voelt. Aan de borst beginnen sowieso. Ik krijg een jongen, dus blauw. Liever een baby moon. Ik hoef niet echt een baby shower. Maar we kunnen niet op vakantie. Dus het wordt denk ik een hele kleine baby moon in Nederland. Ik heb allebei niet. Dus ik weet het niet.